We begonnen op 5 april in Oldenhalpeer. We eindigen in Joert op 2 juli in Wergeer. Daartussenin nog alve warmere creatieve dwarpen die het mij dienen on Doch het van die dwarp. Van harte welkom bij de finale van dit programma. En we zullen er een mooi programma van maken. We joggen waarom en wij hebben vanzelfs amusement. Maar het gaat uiteindelijk om die grote prijs. 10.000 euro beschikbaar stelt door het Oranje Fonds. Die gaat er aan het einde van deze uitsturing uit. Dat bepaal ik net, dat bepaalt de redactie van dit programma net. Er is maar één groepgemeenschap die dat bepaalt. De jury, onder leiding van voorzitter Diana. Uw collega Diana de Groot van Omroep Friesland. Jou een hartelijk applaus, dat ze hebben het sfeer hoor, ja? Dus het is er nog aardig fleurig bij, Diana. Ik val net terug dit podium. Maar het is wel een struggle voor Leijwest, net als mij, hè, dit. Het wie een oegrieselijk dregentaak. Ja, ik had van tevoren net dacht. Ik denk, nou ja, dat doen we even. Nee, dat doen we net even. 64 uitstuurings. Ja. Ik weet dat je er ongelooflijk conscientieus bij het Wanderwest binnen. Je hebt ze haast alle jongen, maar in treien. Ja. En dan maak je een keus, maatje. Ja. En dat weer net makkelijk. Je hebt het dus oegrieselijke dregen maken, want ik vind hem echt al je toppers. Echt geweldig hoe je met al je dieren hebt. Ik heb begrepen, ik weet niet dat het weer is, maar ik ken het van een morgen dat er van een middag nog weer oerl is tussen die hem Trijenwest had om toch door de laatste dingen kwart te sluiten. Klopt dat? Ja, dat klopt. Want ja, we hier in Wergeer natuurlijk nog de laatste uitsturing. En dat moet je ik mooi weer in het uiteindelijke oordeel. Dus we hebben vanmiddag, ik heb hier even stiekem om het hoekje zien, want ik kon het zelfs net op televisie zien, want ik wie hier al. Dus ik heb het live mooi maken. En toen hebben we nog even contact met je strijen gehad. En ja, er is een oordeel uitgaan. Wij houden de spanning er nog even in, Diana. Zit het nog net? We zitten nog helemaal niks. Wij sjoggen daar verder op in dit programma waarom. Bedankt voor nou. Ja, wij begonnen op 4 april in Oldenhalpeer. Het weer nog een beetje koud, maar stadig gewoon begonnen zinnen terug te brengen. Die had net weer voortwest in 13 keer. En toen gingen we al die dwarpen in balans. Oldenhalpeer, Kolm, Oudenboorn en Gariep. Dat waren de eerste 4 dwarpen. Laten we eens even zien in kwarte compilatie wat die zo al op het scherm bracht hebben. Het is vandaag dinsdag 5 april, de eerste dag van Doch het voor die dwarp. Oh, het gaat direct aan mis hier. This is not the way we'll make it somehow, but maybe not today. Het interessante ervan is van een iPad. We zien hier nu een aanspanning voorbij komen. Dit is Eddy de Vries met een Romeinse strijdwagen. Na, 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 na. Wat zien ze dan? Oortje en topkiekers! Mooiste dorp van land. Kolm, de mensen wonen daar. Ik vraag me hier al wat jou hier doen. Jou stond helemaal niet op het programma. Welkom bij BBB, wat staat voor Bikken bij Basis. Dat is duidelijk. Dat is duidelijk. Oh, jeetje, Mina, wat hou je hier? Oei, mevrouw Boer, we zitten prachtig. Goedemorgen, we binnen van de Groene Politie. Waarom master jou het harde hand leven? De koningin is druk aan het zwaaien. Zo Geert Fortuyn die zei van de media op radio van... ja, Griep moet er wat meer peper in gooien. Ik had de peper in mijn naam Geert, maar... dit is een gerucht zonder peper, maar wel met berenber. Nou, in peper zie je het erin, daar in Gariep. We gaan het al hier schenken. Komt al je kleren op en wat op de radio en dan wordt zo onvoldoende. Naast mij Jan Barkmeijer, de man van Kolm. Naast mij vanuit Gariep, de presentator. Sietse Kobus, mooi dat je binnen. Ja, Jan Barkmeijer, daar kinderen net omheen. Daar had de Kolmer kat bij die, want ja, die had erbij. Dat weer de inzet ik. Ja. Maar toch eventjes wat over de organisatie in Kolm. Want daar in Kolm daar zitten nogal wat bloedgroepen. Je moet er soms geven, iets slagen net altijd lieke goed. En dan komt toch het van die dwarp en dan? In één keer weer raak, hè? In één keer raak? Ja, in één keer raak. Zonder probleem. We hebben verschillende groepen oproepen en het was magnifiek.
Het had even een aanzet geweest, maar toen was het ook uitstekend. Ja, wat is dat toch dat het in Kolm dan net er een beetje knap bij elkaar komen kan, Jan? Nee, we hebben het geprobeerd, maar op een gegeven ogenblik dan moet het even loskomen. Dus we hebben adverteerd en langzaam maar zeker dan komt het wel. Maar het is wat een groter dorp, misschien dat dat de reden is. Ja, en dan zit je bij elkaar en dan gaat het als, ik mag wel zeggen, als de brandweer, hè, want dan komt er wat los er in het dorp. Absoluut, de brandweer had een grote rol gespeeld. Ja. En onze kaart natuurlijk. Maar het was machtig om mee te maken. En het is volgens ons goed geslaagd. Ja, dit is hartstikke goed geslaagd. Daar kun je hem echt tevreden over wezen. Wat had het voor gevolgen in het dorp? Want die inrierders die dat doen wel op eens weer. Merk je dat nou nog? Nou, als ik eerlijk ben, een beetje minder. Maar dat zit me in de grutte van de dorp. Ja, 5000 man. Ja, dik 5000 man. Maar verder, het leeft wel. Er wordt wel naar gevraagd. Maar het is een kleinere groep. Dat is gewoon zo, ja. Maar je hebt een mooie week gewoon, hè? Ja, een schitterende week gehad. En nou ben we zeer nieuwsgierig wat er gebeurt nu verder. Ja, dat komt later, hè? Dat komt later. Nou is mij echt ze komen. Ja, de presentator van Garib. Ja, de anchorman van Garib. Ja, ja. En net alleen nog dat ziet ze, maar wij hebben daar in alle plakken met de West binnen met dit programma Sjoen. Vanwaar die enorme belangstelling. Ja, je valt er wat in God heen, dus ja, dan maakt wat volgend blijven vanzelfs. De voelst in een gat, zie je? Nou, eerlijk zijn we een beetje. Je bent er al weken van tevoren beter elke dag haast mij aan de gang. Elke week een vergadering. Ja, dan zie je een oorloerlijke vergadering. Maar ja, dat wil gauw 3 of 4 roeren. Nou, die weken zelf, ja, gekke boel vanzelf. En dan ineens is het gebeurd op snij. Ja. Dus ik denk, ik moet al wat volgen blijven zetten. Ja, en dus wie is het in alle dorpen te vinden. En waar zegt specifiek naar die collega-presentatoren of naar de aard van het programma. Wat is dan best op focus best? In het begin een proto naar de presentatoren, maar later ook hoe ze het regelen met de regie en dat soort dingen. Dus ja, heel nieuwsgierig. Wat is voor jou het beste dorp eigenlijk, Sietse? Wat zei je? Wat is voor jou het beste dorp? Dat waar ik in uitspraak. Ik denk, hij zei toch ogenblikkelijk Garib, man. Hoor op de zeur. Nou ja, Garib vanzelf. Ja, natuurlijk, maar zeg dat dan. Ja. Hey, hartstikke leuk dat jullie weer winnen. Ik mag niks zeggen over de prijs. Dat zie ik net van, maar ik wil je hem 10 keer deze van je komst. En blijf bij u, hè? Ja. Het Oranje Fonds, beste mensen, dat is net onbelangrijk in deze riege Doe het van die dorp. Zo'n programma dat verzint een goede haatprijs. En die haatprijs die hier wij net, want dat is vierst te bod. En toen hebben we beroep die op het Oranje Fonds. En het Oranje Fonds zei werkelijk ogenblikkelijk, ja, dat doen we. Daar ben we hartstikke blij mee. En daarom zijn we ook blij, meneer Ronald van der Giezen. U bent directeur van het Oranje Fonds, dat u hier bent. Ja, ik wil toch eerst van u een eerste indruk van wat u ziet. Want als je nou praat over cohesie in de dorpen, dit moet u aanspreken. Ik ben diep onder indruk. Wat een gezelligheid. Wat een geweldige taal is het Fries. Ik kan er maar de helft van verstaan. En wat een ontzettend goede sfeer hier. Ik ben heel blij hier te zijn. Ja. Goed, wij hebben bedacht dat het niet alleen een mooi televisieprogramma moest opleveren, dat Doch het van in het dorp. Maar dat het ook vooral die samenhang, die binding in het dorpen zelf en in de dorpen onderling, in de relatie met omroep, tot stand moest komen. Is dat nou eigenlijk waar het om gaat bij het Oranje Fonds ook? Ja, het Oranje Fonds is opgericht om de samenhang in Nederland te verbeteren. Daarin te investeren. In je eigen buurt, in je eigen straat, in je eigen dorp, in je eigen wijk, in je eigen stad. En Friesland is het hartland van het Oranje Fonds. Het hartland? Het is het hartland. Wat wilt u daarmee zeggen? Nou, als ergens de sociale cohesie is uitgevonden, is het wel hier. En ik denk dat En ik denk dat er geen dorpshuis is waarin het Oranje Fonds niet heeft bijgedragen. Er zijn zoveel goede projecten uit Friesland bij ons aangemeld en we doen altijd mee. Ik heb mij afgevraagd, hoe kunt u altijd meedoen? Wat een enorme... Hebt u een of andere geldboom ergens in Utrecht achter dat gebouw hangen? We hebben het kruikje van Sarrefat, zoals het heet. Dat stroomt altijd. En jullie komen met goede projecten. Alle dorpshuizen zijn essentieel voor de samenhang in de Friese dorpen. Er zitten goede besturen op. Goede vereniging die dorpshuizen bij elkaar houdt. En jullie komen met goede plannen. En die steunen we graag. Ons nieuwe plan is om een tweede serie Doch het van in het dorp te maken. Doet het Oranje Fonds weer mee? Ik doe mee. Het Oranje Fonds doet mee met een ronde 2 voor Doch het voor die dorp. Nou, alsjeblieft. Dank u wel. Leuk dat u hier bent. U hebt straks nog een hele belangrijke taak voor de boeg. Maar dat horen we dadelijk meer. Wij gaan verder in uw reis van Doch het van die dorp. We toeren terug de hele provincie. We kwamen nu in Droegeham, in Bantegeer en Minnetskeer en Holvert. Een compilatie van deze fjouwendwarpen nou in beeld. Wie ben er wij? Alweer de 4e dag van Doch het van in het dorp in Droegeham. Ja. Heb je een beetje missen? Ja. Prachtig mooi, prachtig mooi. Njogen, en zie is met het zingen nog aan de gang. Trines.
Wat is belangrijker bij hem op een biljartvereniging? Is dat bier of de sport zelf? Ik ga alleen maar beter bouwen. Hypnose van vriendschap. Ja, dat is de hypnose van vriendschap. Verdwijnen letten, bij de vasting komen, terug naar gewoon, voort en terug. De weg is weer gereed en iedereen is weer blij. Ik kan Jim ook wel bij deze beloven dat ook Jim net iets te plak komt op onze kerkhoop. Follow him wherever he may go. Do it for your village. Okay. Peer van Tynan heeft het namelijk verkocht aan Amerika. You can hear me on the radio. Toen God is voor alle meesten die wat springen uit de baan. Ja, security. Waar is security? Jongens, even ingrijpen. Ja. Ik ben net zo goed met mama koor. Hij vannacht een minder nacht hoe het wat is het je? Nou, wat taast hij opsluiten, zetten maar zand de hele tijd in. En schieten en oren dingen, hoor op. Breng hem maar mee. Oh, hier maar je tussen, niet even goed en onder de oog. Vrijspraak. Over te doen, skochest vier, de vierde noer. Trouwe wachten van de klei. Nee, wist u het mijn tegen waar. Wat ben je, yo? Ik ben Bonifatius. Want je kielde wordt de koer. Het met mij die hopen te doen. Parachutecrash. Het is ten eerste gezond. Je komt in een rust. En je lever je uit je een bepaalde dag echt nog een prestatie. En zij is het een prestatie, wordt er leven terug al die dwarpen. Dit wie een droege hand Bantegeer in Minneskeer. Naast mij Jelle Wesselius van Bantegeer. En aan de andere kant, ja, Simon van Stijnvoren, de man met de rede vlinderdas. Waar kent hem net? Jelle Wesselius uit Bantegeer. Want zo mag ik het zeggen. Een heel lief dwarpje. Ik nog een dikke polder erachter, net een hele grote keen. En dan maak je hem door het van die dwarp dan. En dan gaat er toch wat los in zo'n dwarp, hè? Ja, we zijn zelfs wel wat wend in Bantegeer, maar we waren natuurlijk verrast. Maar tegelijk hartstikke blij dat wij uit die koker kwamen. Want het hele dorp stond eigenlijk wel een beetje te popelen om erom uit te doen. Ja, dat die ik blikken. Een hele dwarpsmierskip achter hem. Daar hoorde hij net z'n volle moeite van het doen. De invulling van het programma, hij en daar een protte moeite mee gewoon. Nou, er gaat wat te puzzelen, maar ons doel weer vooral om het hele dorp erbij te betrekken. Alle verenigingen, iedereen die het maar mij doen woer, die moest in feite in de gelegenheid stellen weer om mij te doen. En we hebben eerst, we zijn begonnen met een jont te organiseren van, nou, spuim maar ideeën. En er kwam er als safvolle, dus dan moet je meer schrappen dan wat je eigenlijk op papier horen kennen. Maar ja, we hebben geprobeerd om het al je mail te doen. En dat kan als het een Lidsdorp is. En volgens mij dat aardig slagen. Maar als enorme exponent, die heren, we zeggen ze in het filmpje voorbij komen van de begrafenisvereniging. Wat een geweldig statement, hè? Ja, absoluut. Maar Ines, toch uniek. Een begrafenisvereniging denkt, ja, het is ook een vereniging in een dorp. Ja, ik zeg hem bij je in het draaiboek staan en ik denk, wat moet ze in hemels en maar daar, maar geweldig. Ja, ik heb er zelf ook nog van zijn bij de aankondiging van, nou, elk dorp zou misschien wel een begrafenisvereniging op een planken krijgen kunnen. Maar ja, dan wordt het vaak audiënt maar een lidspraatje, maar een voorzitter. Maar je wie een complete act. En ja, dat is Bantegeer. Ja, absoluut. Complete act sprutsen. Minstens die trobrutst het wat traditionele beeld van toch het van die dwarp toch wel op een bijzondere manier. Het wie een theaterstuk, maar een enorme verhaallijn erin. Het ontaarde soms in chaos. Dan zie je de sidekick naast hij presentator Simon van Stijnvoren. Die zaggerijnig weer dat ik toch dat hij het wut uitvoeren hier. Je hebben er waar is dit idee waar ik aan? Nou, je dan de tunnels onder Minneskeer die bestaan gewoon en dat idee daar wonen we wat met wan. En aan de andere kant wonen wij eigenlijk op het scherpst van de snede. He? Wat qua humorkoe, dat wonen wij erin gooien. En daar hebben we een peerfles, een berenburg, dat hebben we er eigenlijk bij broeken gehad. Maar toen met een zulke fantastische ideeën uitkomen en het verhaal, dat schreeuwen ze zelf. En daar hebben we fantastische Willem om. Dus mijn Bram en Willem in de haatrol. Als de mensen niet hebben, dat God kwamen maar die skep. En, toppers, ja. Maar, ja, maar je hebt het echt oorsdien. Dat is wel dat opvalt. Je moet het oors aanpakken. Absoluut. Dat we vanaf het begin dat we dat een paar keer oorsjoen hier. We zijn
wij doen het oors. En ja, we wisten natuurlijk wat er nou is kwam. Maar we hebben het best in om het inderdaad oors te doen. En ja, daar hebben we een verschrikkelijke volle willen gewoon. Ja, en wij maaien kan ik vertellen. Ja, Leuk dat je weer nog even werd. Jelle en Simon, dank u wel. Als het genoeg is voor 10.000 euro, dat jaren we dadelijks. Want je kreeg een concurrentie en net te weinig gek. Van Bijgeliek Wietmassum, Reduzum, Koebaert, Frieske Pjallen en Wergeer. Ek een compilatie van die 4 dorpen. Ik zei een bof vertellen, jongens, die komkommers, daar maakt helemaal niks hoor, ja. Ik zal even een slokje nemen. Wietmassum loopt mooi centraal, er is samen in de stad en vooral in de simmen. Reduzum is een dorp dat mensen weten van hoe het jeder wie en hoe het is. De doelstelling is om de dorpen op de duur zelfvoorzienend te maken en te maken. Dagen, 4 nachten in een karavaan. Ik vind het ook niet dat boeren en schieten zorgen met van met een aantal wetter op de beulen. Dat is een man zelfs met zwemvluizen over naar bed gaat. Na bijna 40 jaar Koebaert ga je ons verlaten. Je moet er goed op Koebaert passen. Ik controleer nou en dan eens een keer. Nou, wij zijn op zoek naar een wereld. Mijn draaienvrouw en ik dan. Een stukje eerst voor jou hoor, maar die hier is vergaan. Het is de dol van Wim Schippers. Dick, dankjewel. Ik vind er nog wel een luchtje zitten aan dat verhaal van je. Het is feest, het is feest, het is feest. Give me the news, I got it. Vond je ervan? Ja, daar zit weer voor komen. Eenmaal wonderbaar. Politie, politie! Net best, Bambi is zo. Zo'n neske uitstraling, hoe lang hebben we nog, hoe lang zitten we nog in het tiert van het spultje? De wereld is rond en dat stemt me tevreden. Hij draait, daarom draaien we allemaal mee. We gaan draaien, zwieren en zwaaien. En je vergeet je zorgen, je leeft. Maar hier seconde één contact, maar doe maar hier seconde één contact, maar De nadeel van hier brengen. En ik neem. Er zijn gevaarlijke situaties, maar het komen de cruises. Gevaar van Lietse been. Ik ga juist al mijn friteurolie verkocht door de KLM. Maar de KLM die zal vluchten uitvoeren van Amsterdam naar Parijs op friteurolie. Maar, Maar dat... God. En ik vind het goed, de Marie van Dij is van de lekker stoot. En Twaris kan zelfs net ontbreken. Mijn audio is nou, ik ben hier op de plekken. Ja, Twaris kon zelfs net ontbreken in de uitvoering van Wergeer. Met een protte muziek zie je het. Bijzonderheden wie een rek in Wietmassum. Klaas Smit, dat is van Wietmassum. Eén ding vooral. Ik ben bij een protte, bij alle dwarpen West in de tarriering. En dan kwam ik meestal in een grut zelfskip te lanen. Ik kwam bij die aan de keukentafel te lanen, zie je het een traaie man. Fjouwer, hey goed. Ik denk, hè, hoe kan dit? Ja, wij hebben alles goed verdeeld. We hebben mij 4 man bedacht van hoe we het ongeveer hebben worden. Ja, en daarnaast ben er ongeveer 70 man geweest die naar mij dient hebben. Dus het lijkt het heel iets, maar het werd toch eigenlijk wel heel groot. Ja, ik weet Massum wie echt in het spier verdorgd van in het warp. En wat hebben we hem, en dan wil ik het toch even maar door hebben, want dat moet je op het laatste moment bedenken. Geweldig insketten op de actualiteit. We zeggen het in het film, kijk. De komkommers, de EHEC, hoe heet dat denk ik maar, heet de matbacterie. Je pikt er ogenblikkelijk op in. Je moest een draaiboek omsmieten. Ja, wij hebben het draaiboek omsmieten, bij die komkommers in elk geval. En we hadden gelukkig dat Hartman die voor mij werkje en de komkommers brengen. Dus dat paste heel mooi in de actualiteit. De andere dingen waar we de boel voor omsmieten moesten, wie het Menno-wetter. Dat hielden we dan nog voelen in die weken. Dus ja, daar herinneren we nog steeds op. Ja, dit is het Menno-wetter. Ik wil hem even op Theo misschien even zien. Het is het Menno-wetter. Wereldberoemd worden in Wietmassum en omkrieten. Ik had de traaiflessen van thuis in. Ik dwarde er nog net onder begin. Ik denk nooit project, want je weet nooit hoe het werkt bij die Wietmassummers. Nou ja, wij zoeken het nog steeds. En hoe is dat soort een slag geweest? Ziet er geweldig uit. Ja. Dat weet er nou. Ja, okay. Mooi dat je er bent. Otto van der Meulen van Reduzum. Ja, Reduzum maken er een multimediaal spektakel van. De Karrewijns, dat je die zo mooi neemt in het programma, is een hype worden. Hè? Hier neemt dat voor jongen? Nou, we hebben er wel een beetje berekenen, maar net zo voor jongens dat het worden weer. We hebben per dag ongeveer 1500, 1600 bezoekers via internet.
En die beide mannen die erin zitten, ja, die gingen allebei een week vrij om, wat wij natuurlijk fantastisch vonden. Want doe dat maar eens even voor in het dorp. En ik ging daar toch even 4 nachten en 4 dagen in de caravan zitten natuurlijk. Dat is fantastisch. Ja. We hebben ieder jaar een geweldig publiek. 150 mensen met live muziek. Met muziek even met een toetsenbord. We hebben zombad doen zien aan. Nou, het was gewoon super gezellig. Ja, want je bent echt geconfronteerd met het medium televisie. Je roept wat op televisie. Breng u eens muziek, breng u eens dit, breng u eens dat. En binnen een paar uur weer, hè? Ja, het weer voortregelen. Want dat is natuurlijk het sociale aspect van Reduzen, wat wij graag zien laten wonen. De meesten, de squalband, ze kwamen alleen maar spullen ons jouwen. En we, ja, in no time stier alles wat we graag hebben. En vooral de squalband ook daar, dat weer ontroerend om te zien. Die treun eten terug het stek, die brachten van alles hout. Nou, prachtig, prachtig. Die man hebben genoten en wij ook. Jim had eigen genoten en dat strielde ik al. En ik in Jim dorp, ja, dat is bij Geliekse man, koest nooit wat voor het warm van vanwege drukke werkzaamheden. En hier had hij voor inzetten. Waarom had dat eigenlijk zo specifiek dingen? Nou ja, ik denk, ik wil toch eens wat van mijn dorp doen. Want ja, je bent dan altijd druk aan het werk geweest en daar heb ik er nooit tijd voor. En ik denk, ja, nou wil ik het toch eens een keer zien dat wij, ik wil wat kennen. Dus daarom. Kies tevreden met ons, ja, doe ik. Oké, dank u wel Otto en Klaas, Reduzem en Wiet Massem. Ja... Wij dachten, we kunnen zo'n uitsturing zelfs net beëindigen of wat dan ook, zonder dat we een leuk lied zongen hebben. Toen kwam ik Kobus Algratje in, dat is net zo gedreven, want die bent een peer 100 meter achter mij. Hij is van de Wico's. Ik denk dat Boethuisbankje dat beklijft. Schreeuw daar eens een tekst op. Kobus zei, dat doe ik. In de weekend hier overal gaan ben u jongeressen, drummers en al wat net meer ontvallen omdat ze op een woorden maar hier net koen. En dus krijgen we nou wel een hele bijzondere Wico's formatie. Met Erna en met Janke. En mijn Kobus zelfs, want dat is de man van de Wico's. En dus Kobus, hij is vroeger bij de drummet zitten, dan drumst het zelf maar. Ik denk die uitdaging ging ik gewoon. 13 dagen door het van mijn dorp, zullen mij net achter een drumstel bij houden. Dan geven mij het door het van die dorp lied. En dat wordt mooi zong, hè? Een dorp oud werken in het Frieske land. Vier en groot voor de wijze is staan. Een soort de zien en ik een soort zijn. Door wat die dwars is nooit zien uit. Een pleets, een kerk en de toer. Het is een beeld van ons mooie natuur. Verenigingsleven in elk steed. Maar de scholen en het dorpscafé. Ik is de tijd nog voor een praatje. Er is een soort verdieven daasje. Het is de tijd wie ons verboend. Van mijn tijd tot in de lette jong. Een dorp van werken in het Frieske land. Vier en groot, voor wijze is staan. Een soort de zien en ik een soort zijn. Doch het verdient waar ik nou onzien uit. Els maar elk druk in het spier, maar de handen zonvol in het hier. Want hoe zal dit en hoe zal dat? Elk mensje weet wel hoe het wat. Toneelsportactie en een liedje, Sakurium van ons genietje. Het is de tijd die ons verboend, van man de tijd hoe in de lette jongen gingen weer weg. Wat nog werken in het Frieske land. Vier en groot, voor de wijze is staan. Een soort de zien en ik een soort zijn. Doch het wat in dwars is nou onzien uit. Doch het wat in dwars is nou onzien uit.
Oké. Nou, je ziet ze nou en dan wat reek ergens. Hier, dat komt omdat er barbecue zongens in. Dat leidt net al in tastel thuis, ja? Absoluut net. Bij hier en Nies krijgt al Diana de Groot, die is televisiecollega die het voorzitter is van de jury. Zij die dat net al innig. Er weer nog 2 juryleden die het helaas ook orenverplichtingen hier. Henk de Jong, voetbaltrainer van Cambuur, speelt Joen bij OMB in Drachten. En Griet Wiersma zit op de planken met een tal artiesten in een korps in Stiens. En toch brachten ze van de morgen even bij elkaar op die clinic daar bij OMB in Drachten. En vregen bij Henk en bij Griet voor hun indrukken van Dogget van Indwarp. Nou Henk, jongens, we hebben het mooie veld van OMB, want wij kennen er een beetje net bij wijzen. Dat is helskande, maar het is net oors. Maar wat is dat een put, hè? Ja, ik maak wel zeggen, Griet. Ik maak een opstelling met mij. Dat vond ik altijd wel moeilijk, maar ik vind dit eigenlijk, dit is nog volle moeilijker. Ja, je kunt zoveel mensen ben je in gebaard. En ik doe ook wel jury's, playback shows, soundtrack shows. Dan wist water winnen, maar je had eigenlijk, iedereen had je een prijs. Want het is zo mooi. Het is voor u eigenlijk nog, we moeten meer nog even praten, ja. Maar het is nog niet natuurlijk. Het is nog niet maar we komen er wel uit, maar als Jost, wat in die dwarten bad is, als ik tegen zo'n aan wie en doe best wel ik ben een paar dagen geweest. Ik heb ook genoten. Zo super haar best in al jaar. Ze hadden zo wat moois van maken al jaar. Maar om daar 1 uur te keren, ja, meestal, je hebt zelf haast mij meidje, maar we maken een keuze meidje. Maar neem het dus net kwalijk dat we net Jim doggen en dan wel horen. Maar we gaan er een put van horen, daar mag je niet winnen, maar ze winnen voor u al jaar. En dan mag ik nog zien wie in het begin kwam, hè? Want dat had ik nog. De eerste, ja, die moest nou iets wel zetten. Hè? En dan gaan wij nog een keer oproepen dat er spektakel komen moest. Dan ronden in de blede kont trok beeld in de goede lucht. Nou ja, er zijn natuurlijk hele gekke dingen gebeurd. Ja, prachtige dingen. Die we net wisten als de bijstand. Nee. En ik had ervan genoten. Ik vond het wel moeilijk. Ja. Moeilijk, ik net alleen nog om een keuze te maken, maar omdat elke dag je hebt te veel liedje met mij kwam. Ja, het is heel moeilijk en dan trek je een keer een oordeel te aan. Maar ja, we hopen dat het hem echt net zin is, zodat u echt oorkam is. Voor u ben je al je winnaars en het is om Diana, uw collega, de eer om het naar voren te brengen. En, hartstikke bedankt voor top televisie, want het was schitterend. Ik denk dat we als jury dat ik geweldig werk heb. En dat ik wel een beetje nieuwe vriendschappen maken. Ja, maar dat is wel iets erbij. Dat is wel iets erbij. De dwarpen, ik ga meestal onderlinks jongen, dus ik denk dat de dwarpen ik weer verbinding maken kan. Echt wel, ja. Dus wacht maar nou, het komt in orde. Komt helemaal goed. Hartstikke mooi bedankt. Hansje. Nou, is toch een mooie stel, hè? Henk en Griet, juryleden, naast Diana. En er is lang oerlis West en er is een prot te praten. Maar uiteindelijk, Diana, is de realiteit bikkelhut. Ik hoop je dat op een of andere manier weer zoen uit dit werk in waar komst. Waarvan ik trouwens vreeg of Wietse Martens hier even komen wil. Maar die hek je net op het podium, dus die mag er ook nog even bij hem. Maar wij kennen terug. We moeten toch ergens heen, Diana. Ja, echt weer? Ja, we moeten Hendrik is er. Dag Hendrik, ja, komt erbij. En die moest eerst bij wij komen. Ja. Hij is slecht. Hij is altijd. Presentator van werk, ja. Ja, we moeten toch ergens in. Het is net oors. Je hebt er een systeem in omgebracht. Je hebben mensen afvallen. Ach nee, afvallen. Ik wou dat ik net zat te zeggen. Nou, vertel me, wat is het systeem? Wat ga je doen? We hebben alle dorpen naast elkaar lijn. Toen ben we zitten in, mooi trein. En toen hebben we een stapeltje maken van... Nou, dan die maar net. Maar dat wiel dreig. Daar begon het om mij. Ja. En dan een stapeltje twijfel. We weten het eigenlijk nog net. En dan een stapeltje, maar toch wel een peer van... Ja, die winnen wel heel leuk. Maar ja, eigenlijk winnen ze alle hier wel leuk. Dus ja, dat skeert ik net echt op. Nee, dus we hebben behoorlijk tijd met elkaar zitten om daar wat van te maken zien. En dan ook even stiekem draaien in mijn boezem. Want mag die ergens bij helpen? Ook je fouten maken. Je moet hierachter net mooi lezen, want dat zou net heel mooi werken. Nee. Ziet ze van de werf van Koebaert net mooi lezen. Oude rakker. Er zijn in elk geval een paar dingen die ik toch even farage vissen wil. Want er zijn nu een paar dingen goed opvallen. En van die 64 afleveringen van Dogget van Indwarp, er is van alles voorbij gekomen. We hebben de koningin op bezoek gehad in Friesland. In kwartetiet een paar keer. Ja, fantastisch. Er winnen een heel soort koks, dus ik weet niet hoe het in Jim zit, maar ik in deze hele simmerwerk nieuwe recepten niet vinden. Dus het is hartstikke makkelijk. En nieuwe sporten binnen introduceert. Ik hier nog nooit van swirling yet, maar ik wil graag lid worden. Het lijkt me een fantastische sport. Ja, vooral de simpele speelregels spreken mij bijzonder over die sport. Ja, geweldig. Ja. En ik heb de golfclub.
Ah, ja. Ja, die vond ik heel mooi in Frieske Piano. Omdat we gewoon een bad zien en er stonden 2 jongens golfkussen te mooi te zien. Het ziet in het filmpje. Je moest heel goed opletten, maar het ziet er echt in. Okay. Ja, dat soort bijzondere dingen ben even bijkomen. Nou, oké. En dan, dat is goed als het even benieuwd. Dan mag ik die toch een beetje drillen, want het is wel weer Tiert die mij achter zit. Ja, sorry Diane, ik ken je niet deze. Kom eens maar wat concrete namen. Concrete naam. Nou, dan begin ik even met 2 warpen te nemen die het krek net helle hè. Die krek die trop treien net helle hè. En dat zijn 2 warpen die we ook toch even in het bijzonder nemen. En de eerste is Kubaat. Oh. Ja, die is krek dus net in die top 3 kwam. Maar wij vonden Kubaat wel heel bijzonder. Het was een prachtig decor. Maar die tjerken daar op de achtergrond. Dat prachtige Omroep Friesland logo waar ze opstaan. Dat kunstensdorp wat echt fantastisch delzetten waard. De presentatie echt helemaal super. Dus een eervolle vermelding. Helder, ik mag die trosleuren. Kom. Ja. Minuteskeer. Minuteskeer. Ik krijg net in die top 3, maar we hebben genoten voor je. Het weer een fantastisch spektakel. 5 grote bedrijven toneelstuk. Ja, ik ga hem erom steken. Eervolle vermeldingen, dat binnen het. Maar de klam op eervol. Dan komen we tot de top 3, Diane. We komen tot de top 3. In alfabetische volgorde. In alfabetische volgorde. Verbinden nog niks hoor. De eerste in de top 3. Droegeham. Droegeham. Genomineerd. Nominatie 2. Frieske Pjellen. Frieske Pjellen. Als 2e nomineerd. In de 3e nominatie. Git naar... Wergeer. Naar Wergeer. Oh. Dat binnen de 3 genomineerden. Alle dwarpen krijgen van u dadelijk zijn oorkonde. Dat hij al sowieso. De ere. Alle dwarpen krijgen van u. En van Sportclub Jereveen. 50 kaarten voor een wedstrijd van Sportclub Jereveen. Die hij hem binnen. We vieren de spanning nog even op. Waarvan die 3 wordt het. Maar we hebben eerst nog 1 ding te doen. En dat is de stok. De stok van Alde Halpeer. Zij brachten hem in de street. En hij hield niet mooier. Sjug hem opkomen. Nu is aardredacteur Jan van Friesland. Maar wat er uiteindelijk van een simpel stokje worden is. Maar we litten die originele stok echt nog even zien. Lip maar even zien, jongens. Dat is heel mooi. Dan hebben we hier de voorzitter van Column, de heer Barkmeijer. Kom er maar even bij. Hartelijk welkom. We willen je hem graag even een stokje hoor, Jan. En een protte succes dan wensen. Mooi, dank u wel. Dit is een stokje. En onchins. Nou, en dat weer dus. De stok zat hij ooit uit voor is toch Alde Halpeer. En mag nou eens zien wat voor apparatus nou in de handen hast? Ja, er zit, alles zit erop. Er zit een mollenvanger op. Er zit een gitaar op. Er zit een vogel op. Een Frieske vlaggen zit erop. Hij is ook flexibel. Ja, het Cubaardien. Frieske pjel, flexibel. En een skeppen uit Minneskewooi, een botsen. Een geweldige creativiteit onze stokje. En ik denk dat deze stok weer waarom had naar Alde Halpeer. Nou, dat vind ik eigenlijk. Die gaat waarom naar Alde Halpeer. Ik kon er eventjes bij staan. Even een beetje ertussen terug. Nou, Anita, de Harstenberg. Het is ongelooflijk. In het café heb ik gezegd, ik hoop dat we hem weer terugzien. En nou, ik heb er geen woorden voor. Het is geweldig. Alle dorpen, ontzettend bedankt. Hij krijgt een prominente plaats in ons dorp. En als jullie eens in Alde Halparen komen, jullie kunnen de stok zien hangen in de kiosk bij de camping. Allemaal hartelijk bedankt. De stok van Alde Halpeer. Moet je iets creatiefs geweldig bedenken, kinderen. Anita, extra kaarten. Dankjewel. Nou, en dan maken we toch echt naar het moment suprême. Ik kan het echt net doornemen. Ik moet op een de heer Ronald van der Giezen-Vregie op het podium te komen. Dat lijkt me het allerleukste van uw baan trouwens. Hier en daar met een cheque van bijvoorbeeld €10.000 verschijnen. Je krijgt geen vijanden zo, hè? Altijd vrienden, zo leuk. Altijd vrienden. Dit is de cheque, die gaat naar de dorp die het wint. Maar welk dorp wordt het? Welk dorp van die 3 genomineerden? Droegeham, Frieske Pjellen, Wergeer. Zij hingen bij u nog in de nominatiesfeer. Maar Ian Namme zit in de envelop die de heer Van der Giezen nu open gaat maken. Doe het voor je dorp, samen voor je dorp. Zo makkelijk is het. Wat een humor, wat een actie. 13 weken lang, 5 keer in de week. Wat hebben jullie keihard gewerkt. Hulde aan Omroep Friesland daarvoor. Hulde aan de Friese spirit. En dan komt nu het moment. Hou ons niet langer in spanning, meneer Van der Giezen. Allemaal voor gedaan hebben. In Amerika zeggen ze:
En de winner is... En de winner is... Of toch het van die dwarp 2011. En op zijn Fries zeg je... De winner is... Droegeham. Droegeham! Ja, Jouke! Ja. Oh, oké. Nou, dan barst het feest hier los, zeker in Droegeham. Wij willen alle Tredje in Dwarpen bedanken voor een geweldige tijd die je met mij is meemaken hebben. Wij hebben ervan genoten. Het was fantastisch om mij in Geer te werken. Waar we Tredje een bijzondere weekend hadden. Het Oranjefonds nog takken hier bij mij. Wij komen voorom mij toch het van die Dwarp 2012. En wij, Jerry Wergen en wij zien allen, vieren nou feest. Uw slokfeest gaan uit naar hem allen, maar in het bijzonder naar Droegeham. De eerste winnaar. Ik groet je hem vanuit een zinnig werken. Werd het nog lang onrustig blijven zil. Maar dat doen we echt in dezelfde sfeer als dat de 13 weken lang televisie maken af. Ik denk dat ik mijn drumstel nog even opziekie. Nog even lekker meppen met Kobus en dan toch het van die dwarplied. Een goede joen alweer en graag hoor de volgende keer. Yo, wij staan net om aan. Hallo, niks. Hallo. Yo. Ja, daar is. Oh, Ja. de dames. Een dwarp van werken, ieder Frieske loon. Vier een gruf voor de wijze in stoon. Een soort jen en een soort zijn. Doch het van die dwarp is nooit zien ooit. Een pleert een kerk en het toe. Het is een beeld van uw mooie natuur. Wanneer ik flippen in elk steen. Mooi de schwallen en het dwarpscafé. Ik is er tijd nog maar een praatje. Er is een soort vernieuwde daasje. Het is de tijd die is verboden. Want petit doen in de letterjoen. Een dorp van Twarken, hier het Frieske loon. Hier een grut voor de wijze is stond. Een soort jen en een soort zijn. Doch het wat in dwarp is nooit zien ooit. Els mij elk trok in het speer, mooi de honnen zon vol in het hier.